inmiddels. De buik groeit lekker. 18 eieren. Nou, ik eet heel veel eieren. Nee, roepen alle beesten. Vandaag gaan we er weer voor. Even voor onze eerste tante ruimt. We gaan eens even een paar ruimen hier. Zo benieuwd ook naar deze kleine meid. En dit is het geworden. Ruimt hier echt fantastisch. Zo, ik weer eens niet. Ik kreeg dit in mijn handen. Ik werd er ook wel mee gepest. Dat je kijkt naar deze nieuwe weekvlog. Het is maandag. Ik zet even de verwarming nog aan. Nog even en het hoeft niet meer. Maar voor nu verwarm ik de pyjamatjes nog lekker op. Het is maandag. Ik heb gewerkt vandaag en jongens opgehaald. Die gaan lekker in bad. Ik ga douchen. Ja, standaard eigenlijk altijd hetzelfde liedje op maandag. Ja, het was best wel een druk dagje. Maar we hebben het overleefd en het was leuk en gezellig. Nu ga ik lekker douchen en even denken wat ik straks nog ga eten. De jongens hebben dan al gegeten, maar ik moet er nog even over nadenken. Ik heb nog niet per se heel veel trek, maar straks wel denk ik, als ik gedoucht en alles heb. Maar ik ga eerst de jongens naar bed brengen en dan ja, zien we het daarna wel weer. Even de pyjama's pakken. Zo. Inmiddels, de buik groeit lekker. Dat gaat goed. Deze week 27 weken of 26 alweer. Het gaat zo hard. En volgens mij heb ik deze week ook een... ik heb deze week ook weer controle bij de verloskundige. Gewoon even kijken naar de hartslag en mijn bloeddruk. Ik hoop dus heel erg dat mijn bloeddruk... niet weer gaat stijgen, want dat heb ik bij beide jongens gehad. En daardoor werd ik ingeleid. Maar het lijkt me zo ja, leuk en fijn om een keer echt mijn lichaam zelf het werk te laten doen en geen inleiding te moeten. Nou heb je natuurlijk altijd de keuze, maar ja, je wilt ook geen risico lopen. Zeker als je bloeddruk stijgt, ja? Ja. Zeker als je bloeddruk natuurlijk stijgt, want dan heb je kans op zwangerschapsvergiftiging. Maar we gaan het allemaal zien. Het loopt natuurlijk hoe het loopt, maar ik hoop stiekem dat dat niet nodig is. Maar ja, straks worden die controles natuurlijk meer. En elke keer rond de 38 weken, was het 38, ja, dan begon het toch op te lopen. Dus echt tegen het einde aan, dus daar zijn we nog niet. Maar ja, ik ben benieuwd hoe dat allemaal loopt. Ik ga naar de jongens toe. En dan spreken jullie denk ik morgen weer. Of straks nog even. Zo. Ik heb weliswaar nog even wat lekkers voor mezelf gemaakt. Ik was heel moe. Dus ik viel bijna in slaap. Maar ik had toch heel veel trek. Dus ik dacht, ik ga er nog even uit om wat te eten. Ik heb 2 boterhammen. Gewoon simpele boterhammen. Met... een bedje van spinazie. Ja. En 2 gebakken eieren met kaas. Chilipeper-achtige dingen. Komkommer. En nog wat zilveruitjes. Nou, ik heb hier wel zin in hoor. Dan ga ik even lekker oppeuzelen. En even een glas limonade erbij. Vind je nou het leuk? Naar boven fietsen of naar beneden? Oh, aardbei. Dan moeten we dat van jou eten. Ja, dat mag je eten. Ik wil aardbei. Yummy, aardbei. Yummy. Het is dinsdag en we gaan Ismael naar school brengen. Hè? Ik ga morgen naar zwemles zien. Morgen naar zwemles, ja, dat is morgen, hè? Ga je de gebruiken? Nee, vandaag niet, hè? Nee, vandaag niet. Nou... mama moet wel van alles regelen vandaag. Dat wel. Ik kan ook mee. Een bakje koffie. Ik moest een nieuw paspoort aanvragen. Nou, dat is gelukt. Allemaal. Oh, hier is die. Nu gaan we een pakketje wegbrengen. Ja. Voor mijn webshop. Ik moet ook een pakketje ophalen. En nog even langs de kruidvat. Gaan we eerst naar de kruidvat? Ja,
gaan eerst naar de Kruidvat. Maar eerst het pakketje wegbrengen. Dat eerst. Let's go. Bezig. Hier heb ik mijn fijn. Daar zijn we weer. Ik was even helemaal klaar ermee. Ik moest een pakketje ophalen uit zo'n pakketautomaat. Maar het werkt allemaal niet. En ik heb nog contact gehad met de klantenservice. Maar ik denk, of ze denken dat er een storing bij die automaat is. Dus nou, ik probeer het later wel. Ik was er helemaal klaar mee. Maar verder is alles gelukt. We hebben boodschappen gedaan. Ik ga even laten zien wat ik gehaald heb. En dan lekker eten. Ik heb voor Elias alvast een tossietje erin zitten. Die wilde... Elias wilde dus graag tosti eten. En ik neem een broodje met ei in ieder geval. Ik moet even kijken wat ik erbij neem. Misschien avocado. Het zal weer eens niet. Maar wat hebben we gehaald? Ik ben dus bij de Lidl geweest. Ik heb bananen gehaald. Misschien moet ik wel even mijn wekkertje zetten. Oh, nou, mijn opname is mijn wekker. Ik ben nu alweer 1 minuut verder. Dat gaat snel. Spaarrood. Ik had hem gevonden dit keer. Een lekker eikenblad sla melange in de aanbieding. Deze vegetarische filet américain. Misschien dat ik die wel neem. Daar heb ik wel heel veel zin in ook met ei. Heel veel vegan, vega dingen waren voor een euro. Ik heb twee kip krokant schnitzels. Zo'n gewone schnitzel. We hebben cherry tomaatjes. Trostomaten waren in de aanbieding. Oh, het ruikt wat lekker. Nou, tomaat is ook echt mijn nieuwe verslaving weer. Bijvoorbeeld een broodje met kaas, tomaat, mayonaise, peper, zout, een beetje ei. Heerlijk. 2 komkommers. Beschuit, maiswafels, knoflook, melk, Griekse kaas, vissticks, kookroom. Ik wil weer van die lekkere romige pasta maken van de week, denk ik. Dus dan heb ik het in ieder geval in huis. Oh ja, deze nog. Vegetarische burgers. Lekker weer een voorraadje. Kan een deel van in de vriezer natuurlijk. Stokbrood. Deze broodjes. En ik denk dat ik hiervan even 1 in de airfryer ga doen. Van die, wat zijn het? Piccolo's. Tarwe en roggen. Nou, helemaal lekker. Ik stop er alvast 1 in de airfryer ondertussen. 3 minuten zitten we op. Ja, volgende tas. Gaan we dit even opletten. Iedereen een fijne donderdag. Dat liedje heb ik al heel de tijd in mijn hoofd. Van Fenna, van Zeppelin. 18 eieren. Nou, ik eet heel veel eieren. De jongens niet echt, maar ik eet ze echt sowieso elke dag 1, minstens. Is het niet 2. Dus, nou, en dit was een aanbieding. Zoete puntpaprika. Kruidenboter. Een halfvolle yoghurt. Daar had ik er nu ook wel zin in straks. Nog een zakje brood. Was nu 69 cent. Volkoren fusilli. Een nieuwe mayonaise. Kokosjoghurtje. In de aanbieding weer. Deze. Ik wou eigenlijk zo'n groot pak halen, maar die zag ik nergens. Dus kleine pakjes. Nou, vindt Isma ook wel lekker voor mee naar school. En als laatste. Ja, eigenlijk vind ik dit soort pakketten soms een beetje onzin. Omdat je natuurlijk heel makkelijk alles wat hierin zit zelf kunt. Ja, ik heb dat vaak wel in huis. Alleen het enige wat nu zeg maar duurder uit was, was de tomaten. Want zo'n pak tomaten kostte al iets van 3 euro. En nu kostte dit pakket dus 3 euro. Dus dan zit alles erbij. Hij was dus in de aanbieding. Dus ik denk, nou weet je, neem die lekker mee. Tomatensoepje dus voor van de week. Die gaan we ook ergens deze week maken. Dat was hem. Dan ga ik dit even opruimen. Dan gaan we eten en dan ga ik echt even onderuit op de bank. Want gaar. Lunchtime. Smel heeft even een vriendje mee naar huis. Dus we zijn even aan het spelen. Maar met Elias erbij is het soms wat lastig. Maar goed, ik heb gezegd dat ze er samen maar even uit moeten komen. En ik ben ondertussen even de keuken nog aan het opruimen. Straks moet ik nog heel even weg. Dus ja, ik kon er niet heel lang spelen. Maar goed, eventjes en dan zijn ze ook blij. Maar goed, ik ruim even de keuken op. Ik heb dat ook maar weer gedaan. Want dan kan ik straks, als we terugkomen, ook weer beginnen met koken. En dan ga ik zo ook heel even zitten met wat drinken nog.
En ondertussen, ik denk nog even was opvouwen of zo, want dat moet ook nog gebeuren. Het is overal weer hoog nodig om op te ruimen. Romige pasta met spinazie, zongedroogde tomaat, lenteuitje, paprika, ui, knoflook en wat nog meer? Courgette. En we doen er natuurlijk kaas overheen. Super lekker. Nee, roepen alle beesten te laat. Misschien zeggen de beesten, moet Maximilian Modderman in bad. En Is dat het? Ja. Mama, dat zijn twee. Ismael leest ons voor. Mama, dat zijn twee. Zijn er twee? Oh nee. Oh jee. Maximilian Modderman. Het bad. Moet in bad. Mama, ik kan niet. Ja. Denken. Wow, Ismael, je hebt het hele boekje voorgelezen. Ja. Super knap. Maximilian Modderman heeft een feestje voor beestjes. Het wordt een wild feestje. Het wordt een vies feestje. Alle beesten zijn Jakiba. Wat staat hier? Misschien moeten... De beesten in bad. Ja. Kom, dan lees ik jullie voor, zegt Maximilian Modderman. Hop, zoef, blond. Nee, roepen alle beesten. Te laat. Hé, hey, het is woensdag. En ik ben even de broodtrommel weer aan het vullen. Broodjes aan het smeren. Ik heb echt wel trek. Ik sliep gisteren om... Nou, iets van 7:15, volgens mij. Ik was zo gaar. Die hele ochtend liep al zo... Ja, ik weet niet. Het was gewoon... Ik zou ook een pakketje ophalen en zo, maar dat is allemaal niet gelukt. Want er was een storing en weet ik veel wat. Dat lukte allemaal niet. Ik kwam zo gaar toen thuis met Elias, dat ik echt dacht van, ik wil nu al naar bed. Maar ja, toen was het pas middag, als in lunchtijd. En daarna... alles een beetje opgeruimd. En toen kwam Ismael natuurlijk. En die ging spelen. Toen moesten we nog even weg. En het was zo'n chaotische dag of zo. Dat ik echt helemaal op was aan het einde. Dus ik ben gewoon lekker vroeg naar bed gegaan. Ik heb wel echt goed geslapen. Dus ik voel me nou ook weer helemaal goed. Vandaag gaan we er weer voor. Ja, ik weet niet. Het was gisteren niet helemaal mijn dag. Maar ja, dat heb je ook wel eens. Ik heb wel veel kunnen doen, dat wel. Veel kunnen regelen en zo, maar dat het dan allemaal zo langer duurt dan je hoopt, is dan iets minder. Deze pindakaas is tot de bodem. Gelukkig heb ik weer een nieuwe. Ja, het is nu 7:10, dus mooi op tijd. Ik was ook echt vroeg wakker. Een uur voor de wekker. Toen heb ik nog even gemediteerd. Heel fijn, want dat had ik lang niet gedaan. Dus ik denk ook dat ik me daarom... als herboren voel. Echt fijn is dat. Maar ja, ik had er gewoon geen tijd voor vrijgemaakt de laatste tijd. Ik kan al zeggen, ik had er geen tijd voor, maar ik heb er gewoon geen tijd voor vrijgemaakt. Dat was het meer. En nu had ik voor mijn gevoel een soort tijd die ik cadeau kreeg, omdat ik gewoon zelf uit mezelf natuurlijk eerder wakker werd. Maar ja, vind je het gek als je om 7:00 in je nest ligt? Dus nou ja, dat was een fijn begin van de ochtend. Ik ga even door met ontbijt maken. Jongens zijn ook al beneden. Dan gaan we de dag weer beginnen. Die paarse. Nou, Ismael heeft gewoon zijn eerste tand eruit. Ik schrok er gewoon van. En hij zei laatst wel van... had het over losse tanden. Alleen toen voelde ik het zelf nog niet. Bij hem. En
iemand die wij kennen, die is iets ouder en die had zijn tand gewisseld, of twee tanden gewisseld. Of eruit. Dus was hij nogal mee bezig. Hé, er zijn nog water! Nou, ik pak even een kopje. Wacht even. Maar ik was aan het poetsen vanochtend en ineens... Ik denk, waar is je tand? En ik schrok er een beetje van, waardoor hij natuurlijk ook schrok. Zo van, waar is mijn tand? Dus hij moest eerst heel hard huilen. Maar toen zei ik al van, nee, maar dat is helemaal niet erg. Toen vroeg hij nog, is dat wel goed dan? Ik zei, ja, maar ieder kindje gaat zijn gebit wisselen. En we hadden het er laatst over gehad. Omdat hij... Goed zo. Omdat hij er zo mee bezig was. Dus, Mama, hij heeft gewoon zijn eerste tand eruit. Mama, echt. Ik wil sinaasappel. Ja, dat kan. Hij is gewoon 5 geworden en gelijk wisselen. En die andere, voelde ik, zit ook al een beetje los. Dus, maar ja, die andere, ik denk dat hij hem heeft doorgeslikt. Dus we hebben hem niet. Ja, hij heeft hem denk ik doorgeslikt. Dus, nou ja. Die andere kunnen we in de gaten houden. Op! Hij is op! Maar wel heel apart. Kijk. Echt heel apart. Hoort erbij, maar als het dan even de eerste keer is, denk je van, huh? Vooral omdat ik het nu nog niet per se had verwacht. Maar goed, het schijnt dus wel normaal te zijn. Dus ja, dat begint. Hè? Hoe oud is jouw mama? Ja. Hoeveel landen, mama? Ja. Je gaat toch niet met de auto op de baby rijden? Ja, het is wel een mooie heuvel. Ja. Misschien vindt ze het nog wel leuk ook. Wee! Hoppakee. Nou ja, tijd voor een bakje koffie. Ja, de baby. Dan kan ik er straks ook zo. Kijk, als mama nog een dikkere buik krijgt, kan ik zo de koffie erop zetten. Dan heb ik het tafeltje. Mama. Ja. We snijden even een sinaasappeltje. Die wil Elias. En dat vind ik ook wel lekker. Tijd voor een was. Ik ben lekker met de was bezig. En nog even een klein stukje geëdit. Elias die gaf ook aan dat hij even wilde chillen. Dus prima. Ik ga nu nog even een cappuccino maken. Daar heb ik heel veel zin in. En ik heb trek. Het is 10:30 dus. Ik ga even voor iets lekkers. Ik denk maiswafel. 2 maiswafels met pindakaas. Zoiets. Elias wil een crackertje. Maar ik heb heel veel zin in een cappuccino. Dan doe ik wel deeg af. Trouwens, gisteren bij de kruidvat zag ik 2 voor... Wat was het? 6 zoveel. 2 van die Douwe Egberts pakjes. Dus ik heb even ingeslagen. Maar nu ga ik voor deze. Want die heb ik vanochtend al gehad. Melk zit erin. Dus koffie erbij. Ja, lust je ook een kopje koffie? Kijk. Voor jou ook koffie. Ja. Alsof het de normaalste zaak is. Heb je koffie? Ja. Lekker een kopje koffie voor jou. Kijk eens. Is dat heet? Nee, niet heel heet. Zit er schuim in? Ja. Lust je dat? En deze voor jou. Krekkertje, rozijntjes. Rozijntjes en krekkertjes. Heb jij ook zo één? Ik heb maiswafels, die ga ik even pakken. Ik wil ook maiswafels. Hier, proef maar even of je het lust. Kijk. Lekker. Lekker, samen koffie drinken. Mijn snackie. Lekker, maak je koffie? Proost. Proost. Tijd om te lunchen. Uiteraard heb ik een gekookt eitje. Joepie. En citroenthee. We gaan eens even een paar ruimen hier. Het is echt heerlijk opruimen weer. Deze doos zit vol met oud papier. En deze? Dit is een doos voor de kringloop. Ook helemaal vol. Dit mag weg. Dit mag weg. Ik heb ook nog in mijn atelier staan voor grote papierrollen en zo. Maar dat ga ik anders doen. En ik heb ook heel veel weggedaan. Dus die gaat weg. Batterijen. Nou, we gaan dit allemaal even naar buiten werken. Het is mooi weer. Dus we gaan ervoor. Wauw. Heb jij van los? Ja hoor, jij ook? Ja. Lekker hoor. Ik ben er na.
snoep. Is hij van de lijn? Is hij wil ook stoepkrijten? Is hij moet bij mij stoepkrijten? Mama, ik ga een huisje maken. Een huisje? Zo leuk. Een huisje voor muizen? Ja. Oh, dat is leuk. Een grote gebouw. Oh ja. Dit is een grote gebouw. Ik zie het, ja, heel hoog. Wat heb als ik alle stickers heb? Ja. Wat gebeurt er dan? Van zwemmen. Dan mag je afzwemmen. Oh. Kastjes even wegmikken. Kijken of er niks meer in de la. Oh, kijk eens. Laten we dat er maar even uithalen. Volgens mij is die kapot. Ja, leeg. En een nieuw krukje. Deze is van mijn oma geweest. Superleuk. Is dit een ijsje? Ijsje eten. Izzy, wil jij ook ijs? Pas op hoor, Izzy gaat jouw ijsje pakken. Mama? Yummy! Kom dan hier zitten! Oh, ze wil het echt. Sorry Izzy, dat mag niet. Terwijl het bad zich vult, ga ik nog even gauw het bed opmaken. De jongen zit erin, maar ik zei roep even als die vol genoeg is. Want inmiddels doen ze dat ook braaf. Dus ik hoop het. Ik ga zo even kijken hoor, maar het is hiernaast ook. Even bedden goed pakken. Die andere zit hier. Is die al vol, jongens? Deze moet ik niet hebben, maar die... Daar zat het ingewikkeld. Ingewikkeld. Kom eraan. Dan kan je nog even met je haakje gooien. Maar, ik ben vandaag een stuk energieker. En ik heb natuurlijk heel lang geslapen. En... Een spiegelhand. Had ik dat nou al laten zien? Ik weet het niet eens meer. Maar ik weet wel dat ik er heel blij mee ben. Want het geeft gelijk meer ruimte en hij kan niet meer omvallen. En ja, ik vind het gewoon heel leuk. Volgende project is dus de kast verven. Nou ja, op zich een kleur op de muur zou ik ook leuk vinden. Dus wie weet wat ik allemaal nog in mijn hoofd haal. Voordat ik ga bevallen. Maar ja, ik heb nog genoeg te doen. Vooral eerst opruimen, opruimen, opruimen. Mijn doel is om het opruimen klaar te hebben voordat de baby er is. Dus ik ben benieuwd of dat allemaal gaat lukken. Ik vind het wel een mooi streven in ieder geval. Ga ik mijn favoriete beddengoed weer even opdoen. Ik spreek jullie later. Ik was heel even met Elias in de stad voor iets kleins. Ik heb controle bij de verloskundige nu. Mijn ouders zijn even bij mij thuis, dus Elias is daar even gebleven. Nou ja, kan ik even rustig naar de afspraak, maar het is heel kort hoor. En nou, ik ben net op tijd. Mijn laatste keren liep het elke keer uit, zul je zien dat ze nou precies op tijd is. Dat is vaak zo. Maar... afgelopen twee keer moest ik een kwartier of zo wachten. En toen was Elias erbij. Ik heb dus bij de kruidvat lipolie gekocht. Omdat ik dus zulke droge lippen heb. En ik daar heel veel over zag ineens. Dacht ik, oh misschien is dat iets voor mij. Dus even lipolie gehaald. Van Catrice is deze. Volgens mij is het dan verzorgender dan lipgloss. Ik weet het ook niet precies hoor. Maar het voelt wel fijn. Het is natuurlijk wel een beetje plakkerig. Zoals lipgloss. Maar het is wel, denk ik, hoop ik een beetje verzorgend.
Want ik had dus ook Blistex en zo, maar het werkt gewoon niet. Het werkt allemaal niet. Dus ik hoop dat dit iets beter gaat werken. Het is echt die wintertijd, is gewoon alles droog. En ook omdat je natuurlijk de verwarmingen zo aan hebt. Vaak ook wat drogere lucht en alles. Dus nou ja, het zal binnenkort wel weer voorbij zijn. Maar goed, controle. Dus even bloeddruk meten. En hartslag van de baby. Zin in, dat is altijd weer leuk. En ik heb dus, ik heb dat bij Isma en Elias niet gedaan. Maar ik ben nu zo benieuwd ook naar deze kleine meid. Dat ik dus voor het eerst nu een 3D-echo heb gepland. Ik heb wel een paar 3D-beelden gehad bij de echo van de 13 weken en de 20 weken. Nee, die trouwens niet. Want toen lag ze er ook niet helemaal goed voor. Maar ik dacht van ja, weet je, met zo'n. Ik vond dat eerst altijd een beetje. Ja, ik dacht dat hoeft toch allemaal niet. Het kost natuurlijk ook allemaal geld. En ja, bij die jongens had ik zoiets van, nou ja. Dan is het toch met je partner of zo, is het toch weer anders. Al weet je totaal dan ook niet wie eruit komt natuurlijk. Of hoe het babytje eruit ziet. Maar nu weet ik het natuurlijk helemaal niet echt. Dus ik ben gewoon extra benieuwd en ik kan gewoon niet wachten tot het einde. Dus ik heb toch een 3D-echo gepland. Over 2 weken geloof ik. En dan, als het goed is, ga ik dan haar snoetje even goed kunnen bekijken. Dus daar heb ik wel heel veel zin in. Ik heb het mezelf gewoon gegund. Ik denk, ja, waarom ook niet? Ik ben er toch ook wel dan iets in veranderd. En het is toch een andere zwangerschap nu, denk ik. Ja, dat ik het daarom dus zo zie. Maar wel grappig hoe dat werkt. Ik ben heel benieuwd. Ik ga nu gauw naar de afspraak. Plekje zoeken en parkeren en naar de afspraak. Nou, alles was weer goed. Het liep toch weer best wel wat uit. En ik was zelf 5 minuten binnen ongeveer. Maar goed, het belangrijkste is dat alles oké is. Dus dat is fijn. Over 3 weken weer. En ik heb dan ook over ongeveer 3 weken, 2 weken, 2,5, die 3D-echo. En dan diezelfde week ook weer in controle. Dus nou ja, op een gegeven moment wordt het steeds vaker natuurlijk, tegen het einde. Maar ze zei ook, ja, over 3 weken ben je al 30 weken. Ik denk, wat? Ineens gaat het zo snel. Niet te geloven. Dus, nou ja. Fijn dat alles goed is. Ze was lekker, of we gingen de hartje luisteren. En toen schopte ze ook lekker tegen mijn buik nog aan. Van, wat moet dat? Echt leuk weer. Dus, gauw naar huis. Lunchtijd. Ik heb lekker een gebakken eitje met kaas. Op een broodje en avocado. En Elias, wat heb jij? Een boterhammetje met worst. Mandarijntjes. Kopje thee. Nou, lekker eten. Hey. Lekker eten. Mm. En een toetje. Hier zijn mijn oren. Deze zijn mijn oren, hè, Elias. We hebben lekker geluncht en ja. Ik zat heerlijk op de bank nog even te chillen. Ja. Maar ik ga even verder met opruimen in mijn atelier. Want ja, ik ga lekker limonade drinken. Jij gaat lekker limonade drinken, ja. En gaat iets op jouw iPad kijken. Ja, dat mag wel even. Want Elias nog even wat op mijn iPad kijken, dat wil hij graag. En ik ga dus even verder met die naaikist, want die heb ik nog niet afgemaakt. We zijn alweer een paar dagen verder. Ja. Waar is die naaikist? Ja, op mijn atelier, hè? Oh. Neem je deze ook mee? Nee. Even van de bank afkomen, want ik denk, ja, ik kan nu of in slaap vallen, wat heel lekker is. Of ik ga nog even wat doen. Daar heb ik zin in. Daar heb ik ook niet zin in. En ik kan dat gewoon lekker op mijn gemakje doen. Zet ik zelf even een podcast in of zo, even luisteren. En dan kan Elias even wat kijken. En even verder met opruimen. Dus dat gaan we doen. Ja, en mama, wil je niet limonade voor je inschenken? Ja, dat wil ik. En het is nu ook wel fijn, want het zonnetje schijnt. En die staat aan die kant, waar ik dus ook mijn atelier heb. Dus er schijnt het zonnetje lekker naar binnen. En dan,
even in actie. Mocht je mijn vorige video niet hebben gezien, daarin kun je zien dat ik 2 van deze kisten had. En dat ik het heel graag wilde halveren voor mijn naaimachine. En dit is het geworden. Helemaal georganiseerd. En hier ben ik heel erg blij mee. Ik heb natuurlijk nog best wel veel, maar ja. Kijk eens even. Het is alsnog best wel veel, maar als ik zie wat er weggaat. En ja, ik kan wel alles weggooien, maar als ik dan iets nodig heb, moet ik het ook weer kopen. En het past al mee in deze kist. Ik vind dit echt helemaal top. Dus alle kleurtjes gesorteerd. Hier heb ik wat grotere garen. Elastiek en een hele grote garen. Hier dan meer wat kleine rolletjes nog. En elastiek draad en zo. Naalden. Naalden voor de naaimachine. Spoeltjes. En meetlint. Nou, dit is top. Dit is alles wat ik nodig heb. En meer. En dit gaat weg. En wow, dit gaat weg. Kan je nagaan hoeveel het in totaal was? Nou, dit ga ik gewoon wegdoen. En dit blijft over. Heel erg blij mee. Mama, wil jij opzoeken? Ik voel wat lekkers. Zijn dit 2 koekjes? Jelly. Deze. Niet normaal. Zo lekker. Oreo met witte chocolade. Yum. Oké, Elias. Kijk. Waar is de deksel? Hier, daar liggen stukjes in. Voorzichtig, hè? Vast in de oven, terwijl wij even gaan douchen en badderen. Lekker! Even nog wat toevoegingen van knoflook en ui. En dan gaat hij nu nog even op een grillstand in de oven en dan kunnen we zo lekker eten. Oh ja, en ik maak nog broccoli erbij. Ik denk dat ik die er zo ook nog even bij gooi, als hij een beetje gekookt is. Ja. Ruikt hier echt fantastisch. Nou ziet het er ook wel lekker uit, vind ik. Nou, nog heel eventjes en dan kunnen we eten. Oh, heel veel zin in. Ja, die ui en die knoflook, die geuren, dat doet het hem toch wel echt. Zo, ik zet deze schalen gewoon op tafel en dan kunnen de jongens ook ervan afpakken wat ze willen. Hoe gezellig ziet dit eruit? Oh, lekker. Eet smakelijk. Heel erg lekker. Wat vinden we ervan, jongens? Lekker. Goed zo. Oh. Lekker, hè? Een schans. Een schans, ja. Echt lekker. Zo simpel dit. Maar zo lekker. Ik had net een stuk knoflook. Ik had gewoon hele stukken knoflook erin. Maar als ze zo lang in de oven zijn geweest, vind ik ook dat heel erg lekker. Geniet daar. Als je dan denkt, we zijn bijna in de lente beland. Maar ondertussen moet ik gewoon nog even krabben. Hè? Ja. Daar zit ik toch niet meer op te wachten. En koud. Oh. Dan wordt het vanmiddag waarschijnlijk lekker, omdat het zonnetje schijnt. En ik moet even opwarmen, maar... Oh. Gewoon weer super koud. Het is vrijdag. Gisterochtend was het ook koud. Hé jongens, gisterochtend was het ook koud. Ik moet echt, ja, mijn ruitenwissers zijn niet helemaal goed. Volgende week gaat mijn auto naar de ATK. Maar ik moet even kijken wat ik met die ruitenwissers doe. Want misschien moet je die dan aftrekken. Ja, maar ja, dan heb ik niks meer. Oeh, mijn handen. Ik ben weer aangekomen bij mijn werk. Dus ik ga vandaag een dagje werken. Jongens weggebracht. Ik ben lekker opgewarmd in de auto. Dus even de verwarming voluit aan. En nou ja, nu lekker werken. En dan spreek ik jullie later weer. We zijn er weer.
Ik ben echt helemaal gaar. Wel een lekker werkdagje. Ja, jij ook hè. Elias is ook heel moe. Maar hij wil niet slapen op kinderdagverblijf. Dus ik zeg elke keer, doe dat nou wel. Want hij is echt helemaal kapot altijd op die vrijdag. Ik ga wel op de bank liggen. Ja, je gaat wel op de bank liggen, maar niet slapen. Wel. Je kan ook echt even naar bed gaan, hè? Ik ga nou naar bed. Nu kan het nog. Straks als je op school zit, niet meer. Maar ja, het was op zich een goede dag verder, maar ik ben gewoon helemaal kapot. Ik kan niet wachten om te douchen. En lekker in pyjama te zitten. En we gaan lekker pizza eten. De oven staat al aan. Die is aan het voorverwarmen. Is het lekker weekend? Oh, fijn. Wow. Echt behoefte aan weekend. En slapen. Dat zal ook weer eens niet. Pizza eten. Ik heb geel. Ja. Je kan het beste kijken, Elias, als je hier gaat staan en dan rennen. Vanaf hier. Elias, kijk. Ja hoor. Hij heeft geen honger, denk ik. Ik kan het proberen. Het is zaterdag en we zijn heerlijk bij de kinderboerderij geweest. Echt een paar uur. Ik kreeg de jongens niet meer mee terug. Maar het is inmiddels echt al 2:30 en we hadden niet echt geluncht. Ik maak nog even een gebakken eitje. Want ik heb nou wel weer trek. En de jongens ook, dus nou ja, boeien. Gaan we nou even nog wat eten. En straks nog even naar buiten, denk ik. Maar het was zo lekker, die zonnetje. Die jongens hebben heerlijk gespeeld. En ik zat lekker in het zonnetje, dus ja, wat wil je nog meer? Lekker weekend. Gaat het goed, jongens? Ja, maar... Oh, je bent een spelletje aan het doen. Ja. Oeh. Oeh. Ei. Broodje ei. Dat denk ik niet. Goed zo, ja, schoppen. Hier. Even nog een bakkie in het zonnetje. Lekker, hè, het zonnetje. Genieten. Genieten. Het is inmiddels bijna 5:00 en onder het mom van wat een heerlijke dag dit is, hebben we echt nog de hele middag buiten gespeeld. En ik dacht eerst van, oh, wat zou ik eens maken om te koken? Even wat aloe vera gel, want Elias heeft een kras op zijn gezicht, dus dat doe ik er even op. Maar ik zag dat ze bij New York Pizza tweede pizza gratis hadden, dus ik dacht, weet je, ik bestel gewoon pizza. Gisteren ook pizza op maak, boeien. Het is weekend, ik vind het heerlijk. En ik ga even een bakje met komkommer en zo snijden voor de jongens. Een beetje ook een paar gezonde dingen binnenkrijgen. En dan wordt de pizza straks bezorgd. Zin in. Ik heb echt gewoon geen zin om te koken. Dus lekker. En tot die tijd kunnen we even chillen. Nou ja, ik ga even wat snijden, maar dat is het dan ook. Even lekker op de bank hangen. Dat is er nog bijna niet van gekomen vandaag. Dus dat gaan we nu ook even doen. Zo jongens, alvast wat snackies. Voordat de pizza komt. Woehoe! Wat is dat? Ik kreeg dit in mijn handen. En ik dacht ook van, maar het ging allemaal zo snel. Maar ik denk, dit klopt niet.
Dit zijn echt mini doosjes. Maar het bleek dus ook voor een ander adres te zijn. Dus, mag ik kijken of hij... Ja, nee, dit is voor iemand anders. En dan krijgen wij alsnog natuurlijk onze pizza's. Maar ik dacht echt, huh, is dit een grap of zo? Yummy, pizza. Yummy, pizza. En als extraatje voor de jongens, kip. Echt lekker gegeten. Jammer dat het wat langer duurde allemaal. Maar uiteindelijk was het lekker. En die verkeerde bezorging, die konden we dus ook opeten. Dus die jongens hebben dat niet gegeten. Buik is vol, nog heel even gechilld daarna. En die jongens zijn ook heel moe. We hebben echt zoveel buiten gespeeld. Ik ben ook helemaal rozig. Ik heb zelfs het idee dat ik een beetje verkleurd ben. Maar ik kan het altijd goed zien aan de sproetjes die ik krijg. Want ik heb sproetjes. Mocht het je nog niet zijn opgevallen. Maar ik krijg dan gelijk wat meer in mijn gezicht. Het is wel grappig. Vroeger... Ja, ik zal hem even uitzetten. Vroeger vond ik mijn sproetjes dus echt schrikkelijk. Ik werd er ook wel mee gepest. Sproetenkop. Nou ja, weet ik veel wat allemaal. Ja? Ik moet de douche aan. Nee, er zit genoeg water in, schat. Maar ik vind het eigenlijk heel leuk nu als mensen sproetjes hebben. Dus ik kan het van mezelf ook waarderen. En het is grappig hoe onzeker je dan kan zijn als kind en als tiener. En het is wel grappig dat er kwam bij mij een verandering in. Want ik vond het echt heel lelijk. Ik heb zelfs wel eens opgezocht. Wat het voor behandeling nodig had om het zeg maar weg te laten halen. Ik vond het echt verschrikkelijk. Maar ja, ook omdat ik er natuurlijk wel mee gepest werd. Dat is niet heel erg leuk natuurlijk. En ik dacht altijd, waarom heb ik niet zo'n mooie, egale huid als iedereen? Weet je wel, terwijl heel veel mensen sproetjes hebben. En op een gegeven moment was er een jongeman die tegen mij zei... dat hij het leukste aan mij vond, mijn sproetjes. En toen heb ik het helemaal omarmd. Want toen dacht ik, oh ja, er is toch iemand die het leuk vindt. En daarna hoorde ik het wel vaker. Zo van, oh wat leuk, die sproetjes. En ja, weet je, de een houdt er van de ander niet. Maar ik heb het nou eenmaal. Dus ik heb het toen leren omarmen van mezelf. En ja, wel grappig eigenlijk. Jawel. Nu vind ik het dus juist alleen maar leuk eigenlijk, als de lente dus weer begint, dat ik weer meer sproetjes krijg. Ik wil lekker in de lente alleen maar sproetjes. Ja, als de zon erop schijnt, hè, dan krijgen we allemaal meer sproetjes. Wat zijn sproetjes? Al deze puntjes op je gezicht, die hebben jullie niet. Zie je dat? En die heb ik ook veel op mijn armen. Hier heb ik er ook heel veel. Maar ja, je kunt het moeilijk zien. Maar ik heb heel veel. Ja, hier, kijk. Je hebt het gezien, toch? Al die spikkeltjes. Ja, al die zwarte dingen. Nou, het is niet zwart, een beetje bruin, hè? Het zijn allemaal sproetjes. En ook in mijn gezicht. Hè? Hier, op mijn neus. Zie je? Zie je ze ook? Mama. Ja. Als ik schoon ben, krijg jij dan ook sproetjes? Ik denk het niet. Het kan, maar ik denk het niet. Oh, ik kan ook. Eigenlijk, jullie huidskleur is een beetje de kleur van mijn sproetjes. Dat is wel grappig. Ja. Ik ga lekker douchen. Kan je goed helpen, Smel? Ja, ik ook. Jij ook, ja. Mama! Vol. Oh, goed zo!
Het is zondag. We zijn even op het voetbalveld. Energie kwijt, maar er staat echt een hele koude wind. Dus we gaan er ook niet al te lang. Maar goed, jongens vinden het even leuk. En dan gaan we straks ook weer naar huis. Even wat lunchen. Ja, verder is het eigenlijk een heel relaxed weekend. Hey! Vanochtend weer een beetje uitgeslapen. En nou, nu even lekker buiten. Maar straks... hè? Hè? Ja, we gaan zo naar huis. Elias is er klaar mee. Maar Ismael nog niet. Dus ja. Even een middenweg zoeken. Nog 10 minuutjes. Tijd om tomatensoepje te maken. Super simpel, maar ik heb er wel zin in. En de jongens ook. Dus lekker voor de lunch. Tomatensoep. Echt hoe vaak je dan ook kookt. Maar ik kan er niet over uit hoe lekker knoflook en ui dan ruikt als het eenmaal in de pan zit. Echt heerlijk. Nou, alles zit erin. En dan water erbij, bouillonblokjes erbij. Even opstaan en pureren. En dan heb je, denk ik wel, toch een heel lekker soepje. Lang niet zelf gemaakt tomatensoep, maar zo lekker eigenlijk. Veel lekkerder dan zo'n kant-en-klaar zak, vind ik hoor. Maar dat vind ik met alle soep trouwens. We wachten op de soep met wat nootjes. Lekker hoor. Een kwartiertje verder, gepureerd en wel. En we kunnen eten. Wat vinden we van de soep? Lekker! Lekker! Nou, wat fijn jongens. Easy. En nog steeds buiten. Lekker mini stroopwafels. En een kopje koffie. Wil drinken? Hè? Aha. Lekker hoor, jongens. Groen. Rood. Nu ik? Ja. 1, 2. Ik heb nog 3.